Hallo, ik ben Jacques Michiels van Inkish TV Benelux en vandaag spreken we met Grafok, grafok.be, het vormingsfonds voor de grafische industrie in Vlaanderen. Welkom. Zoals gezegd zitten we samen met David Benoit van Grafok, het vormingscentrum voor de grafische industrie in Vlaanderen. En ik zou zeggen, welkom David, hier op ons platform bij Inkish TV. En ik zou, stel u even kort voor jezelf en Grafok, waarvoor jullie staan. Goedemorgen, dus Grafok, inderdaad, wij zijn het vormingsfonds heel specifiek voor de printmedia-industrie in Vlaanderen. Wij bestaan ongeveer 30 jaar, volgend jaar vieren wij ons 30-jarig jubileum. En we zijn eigenlijk actief in een aantal domeinen. En dat gaat van ondersteuning aan bedrijven rond opleidingspremies die we geven. Bedrijven ondersteunen in hun strategische HR. Wij werken printmedia jobs is een concept waarbij dat we werken rond de vacatures, het monitoren van de vacatures. Evengoed werkzoekenden gaan opleidingen naar bepaalde vacatures of gaan opleiden op de werkvloer. Stages, zowel voor leerlingen als voor werkzoekenden. Daarnaast hebben we een uitgebreid netwerk. We zijn het aanspreekpunt voor het onderwijs en we doen ook nog een aantal onderzoeken. Dus onze bedoeling is eigenlijk vooral om permanent op de hoogte te blijven van trends, ontwikkelingen, zowel op technisch vlak, maar ook het stukje naar wat de medewerkers aanbelangt, dus bijvoorbeeld op het vlak van personeelsbeleid. Nu, in ieder geval is ons doel om eigenlijk een soort algemeen aanspreekpunt te zijn voor zowel bedrijven als medewerkers, van als zij een vraag hebben, dat zij bij ons terecht kunnen. Ja, super interessant. Velen van natuurlijk de mensen in de grafische branche in Vlaanderen, die kennen waarschijnlijk toch de twee bekende gezichten van Grafok. Want jijzelf, David, en uw collega Herman Staes zijn zo'n beetje, denk ik, toch wel de uithangborden van Grafok. En jullie zitten vaak in de markt te polsen. Nu, uiteraard Benelux bij Inkish, misschien even duiden voor de mensen, ook in Nederland. Grafok, denk ik, kan zo'n beetje vergeleken worden, is een beetje een tegenhanger van het GOC in Nederland. Uiteraard niet hetzelfde helemaal, maar er zijn toch wel veel overlappende factoren. Daarbuiten, dat is een hele boterham wat je opsomt natuurlijk, waar Grafok voor staat. Iedereen weet, dus het bestaat al een heel tijdje. Als ik me niet vergis, 2021 volgend jaar vieren jullie het 30-jarig bestaan. Dus dat is een hele mijlpaal. In die periode hebben jullie natuurlijk al heel veel grafische evolutie meegemaakt. En misschien een beetje op dat punt verder ingaan. We komen zelfs misschien toch nog een keer wat meer dieper tot welke personen, medewerkers of groep van de arbeiders of bedienden binnen de sector waar jullie zich vooral toe richten. Maar misschien effectief eens eventjes kijken. In die 30 jaar hebben jullie natuurlijk veel evolutie gezien. En specifiek naar de evolutie binnen de beroepsprofielen, want dat is toch ook iets waar jullie heel hard mee bezig zijn. En intersectoraal, als ik mij ook niet vergis, met de verschillende actoren op dat gebied. Met de nieuwe evoluties in de markt van de laatste jaren. Iedereen denkt aan web-to-print, denkt aan digitale revolutie in de grafische nijverheid. In België, Nederland of over de hele wereld uiteraard. Ik neem aan dat daar ook nieuwe profielen voor nodig zijn, want de klassieke profielen van zeg maar 5 of 10 jaar geleden, zijn die nog actueel? Of hoe zien jullie dat bij Grafok? Jullie hebben daar waarschijnlijk goed zicht op. Ja, dat klopt. Dus naar onderwijs toe, of alle onderhandelingen met onderwijs, proberen wij als Grafok eigenlijk het aanspreekpunt te zijn. En wat je zegt, dat klopt dus effectief. Dus daarom hebben wij in 2016 een onderzoek gedaan, het VLAMT-onderzoek, de Vlaamse arbeidsmarkt van de toekomst, waarin we eigenlijk gekeken hebben welke profielen van de toekomst, of welke profielen er toekomstig nodig zullen zijn. Dat was een onderzoek samen met onderwijs, met bedrijven, dat was eigenlijk vrij uitgebreid. En effectief, wat je zegt klopt, de technologie die evolueert eigenlijk sneller dan ooit tevoren. Dus het is ook logisch dat de profielen die in de sector nodig zijn,
dat die mee evolueren en dat die verwachtingen eigenlijk ook stijgen, veranderen. Machines die zijn bijzonder high-tech geworden, volledig geautomatiseerd. En we denken erbij dat dus de beroepskennis in de sector is sowieso nodig, dat blijft. Maar anderzijds denken we ook dat de mensen die de machines gaan bedienen, dat eigenlijk operatoren zijn die dan samen met, noem het experts, die echt de echte finesse van het trucken bijvoorbeeld weten, dat die operatoren daarin gaan bijstaan. En de voorbije jaren hebben wij als Grafhoek samen met het ministerie van Onderwijs en andere actoren die profielen van de toekomst verder vormgegeven. Ja, super interessant. Zeker omdat iedereen binnen de grafische nijverheid uiteraard probeert de juiste profielen aan te trekken, die sowieso al schaars zijn. Hè? Zolang dat ik het mij herinner, zijn in de grafische nijverheid toch wel het meest knelpuntberoepen, als ik mij niet vergis. Of toch vele daarvan. Wel heel interessant wat dat je zegt, dus die evolutie, iedereen weet het natuurlijk, of voelt dat natuurlijk wel aan op de werkvloer, maar het worden dus eigenlijk meer operatoren, zoals jij ze benoemt, bijgestaan door experten. Misschien heel kort nog eens even daarop ingaan. Grafhoek die uiteraard ook die opleidingen ondersteunt door verschillende maatregelen. Misschien daar wat meer over, als je wilt daar nog wat uitleg over geven. Maar is het dan de bedoeling dat we vooral die experten gaan opleiden, of meer die allround operatoren? Want als ik het goed begrijp, zijn die operatoren dan meer het uitvoerend personeel, terwijl de expert misschien de insteller of de afsteller of de specialist van die machine is. Op wie wordt dat dan eigenlijk gebaseerd? Tweede puntje van de vraag, omdat Grafhoek toch ook preciseren, vooral voor het paritair comité 130 in de weer is, zijn de arbeiders. Voor de bedienden op dit ogenblik, misschien kan je daar zelfs nog wel wat verder op ingaan ook. De bedienden, die bedienen jullie eigenlijk op dit moment met Grafhoek nog niet. Dus welke profielen komen in aanmerking? De specialisten of de uitvoerders? Er zijn veel vragen in één keer, maar eigenlijk is het een en-en verhaal. Dus enerzijds kijk naar de operatoren, anderzijds kijk naar de experts. Ik zet het allemaal tussen airquotes, want het is niet goed om constant een label te kleven op die of die groep, omdat het is ook bedrijfsafhankelijk. Bij het ene bedrijf kiezen ze voor, noem het operatoren en experts. Een ander bedrijf gaat enkel met experts werken, als je het zo kan zeggen. Dus het is een beetje schipperend tussen de twee. Maar wat Grafhoek betreft, denk ik dat het wel degelijk een en-en verhaal is. Je moet zowel de allround mensen gaan opleiden, die de machine kunnen bedienen, maar die ook op de hoogte zijn van een aantal finesses. Als je aan een vouwmachine staat en je draait je knop naar links en je weet niet wat er gebeurt, en dan denk je van, ik ga maar naar rechts draaien. Dat is geen goede instelling. Dus er moet toch wel degelijk de nodige basiskennis moet aanwezig zijn. En daarnaast kan je ook mensen verder gaan opleiden. Als je denkt naar digitale persen. De meeste van die operatoren, die zijn eigenlijk experts en die moeten ook de nodige levels gaan behalen via een opleiding. Vaak in het bedrijf, maar heel vaak moeten ze ook naar het buitenland. Wat je vraag betreft over arbeiders en bedienden, ik denk dat België een van de weinige landen is waar deze statuten nog bestaan. Het klopt effectief dat Grafhoek zich richt in eerste instantie naar de arbeidersparitair comité 130. Dat ligt vast in CAO's, maar dat neemt niet weg dat wij ook samenwerken met het sectorfonds van Paper Pack Skills voor de papier en kartonage. En ook met Sephora hebben wij wel degelijk contacten. En het is niet altijd mogelijk om net die grens af te bakenen. Al ligt onze core business er wel op. Maar het is ook zo dat in een aantal beroepen, ik denk bijvoorbeeld in de prepres, dat in het ene bedrijf zijn dit arbeiders, in het andere bedrijf zijn dit bedienden. Die grens is heel dun, terwijl ze bijvoorbeeld dezelfde functie uitoefenen. Nu, wij proberen eigenlijk zoveel mogelijk
naar het ganse bedrijf te kijken binnen PC130 en daar de nodige acties voor te doen. Ja. Nee, super. Misschien daar nog iets verder op ingaan. Ja? Uiteraard, we weten wat er vandaag is. Binnen 5 jaar is niet meer zo heel lang. Zal er nog een verdere evolutie zijn? Ja, dat klopt. Wat denk jij eigenlijk dat ja, voornamelijk naar het vinden van personeel, ook de evolutie van de digitale technologie. Ja. Iedereen weet, Industrie 4.0 is heel hard rond zich aan het grijpen. Sommigen hebben er al op ingespeeld, anderen niet. Wat is jullie appreciatie daarvan? Of waar denk je dat het naartoe gaat binnen dit en 5 jaar? Dat is een zeer moeilijke vraag, maar wel een heel belangrijke vraag. We hebben gezien de afgelopen 10 jaar dat de sector heel snel geëvolueerd is. Om u een voorbeeld te geven, 10 jaar terug hebben wij een event georganiseerd bij het Ecoprint Center in Lokeren over e-readers en e-books. Dat is 10 jaar geleden en ik weet dat een van de sprekers had toen een iPad bij zich. Niemand had dat ooit gezien. Terwijl een iPad vandaag de normaalste zaak van de wereld is. Dus om maar aan te duiden hoe snel dat alles evolueert. En ook wij hebben erin niet de expertise, niet de waarheid in pacht, maar we zien toch wel degelijk een aantal trends. Hè. Zeker op technologisch vlak gaat het zeer snel, maar ook naar de bedrijven toe. De krimp in de sector die zet zich momenteel nog steeds door, hoe jammer dat ook is. Bedrijven gaan steeds meer gaan fusioneren. Er zijn bedrijven die de activiteiten stopzetten. Er ontstaan niches. Packaging en labels doen het momenteel heel erg goed. Maar ik denk dat je als bedrijf, als je naar de toekomst kijkt, dat je vooral moet gaan kijken van wat zijn de verwachtingen van mijn klant. Je moet inzetten op de klantenbeleving. Alles wat internet gerelateerd is, het web-to-print verhaal. Bekijk dat heel aandachtig. En je moet regelmatig als bedrijf een spiegel voor je houden om te kijken van wat is onze stand van zaken, waar willen wij naartoe, waar willen wij over 5 jaar staan, waar willen we over 10 jaar staan. En misschien ook wel heel belangrijk van als bedrijf benut je voldoende de know-how die al aanwezig is in je bedrijf, vooral bij je medewerkers. Er zit heel veel kennis, ervaring, maar ook van haal je alle potentieel uit je machines die je momenteel hebt of niet. Ja. En zoals je zegt, ja, het wordt uitkijken van wat factoren als Industrie 4.0. Het lijkt allemaal ver van ons bed, maar misschien is dat allemaal veel dichter dan we denken. Digitalisering is volop bezig. Dus als bedrijf moet je daar heel hard op inzetten, ook in functie van de competenties van je medewerkers. Ik denk dat we nog altijd met de verschuiving zitten van offset naar digitaal. Dat is heel erg bezig. Wat gaan bijvoorbeeld ook de evoluties zijn in de krantenmarkt? Dus er zijn een aantal factoren die momenteel nog volop in evolutie zijn. Dus ik ben ook wel heel erg benieuwd waar we over 5 jaar en waar we over 10 jaar gaan staan. Ik denk dat er nog flink wel zal veranderen. Ja. Prima. Ik denk dat het daar iedereen mee eens is, maar als ik het goed begrijp, ook naar, laten we zeggen, dus verdere expertise of navraagonderzoek doen jullie ook in de markt. Uiteraard is dat natuurlijk altijd moeilijk om in te schatten, want vaak zijn de bevragingen of interviews die jullie ook afnemen, gaat altijd ietsjes terug in de tijd, eer dat het allemaal geprocessed is. Nu, specifiek naar de nieuwe profielen waar we het daar straks over hadden. Ik denk, uiteraard, iedereen betrokken in onze sector probeert de juiste profielen aan te trekken. Recentelijk verschillende initiatieven zien passeren. Er zijn ook bedrijven die inderdaad door specialisatie, onder andere door specialisatie, zich toch kunnen differentiëren, wat je al zei. Denk maar aan een Verstraeten, wat onlangs nog in de media was in Maldegem, waar ze 45 jobs creëren in een moeilijke tijd. Dus er zijn zeker positieve verhalen te melden. Nu, ik denk ook wel waar er nieuwe profielen worden gecreëerd, toch meer IT-gerelateerde profielen, wetende dat de opleidingscentra waarschijnlijk actueel nog
voornamelijk met klassieke offset-apparatuur zitten in de opleidingscentra. Hoe ga je dat, of hoe kan men dat? Hebben jullie daar ook een rol in te spelen? Hoe ga je de klassieke machines, opleidingsmachines, die waarschijnlijk niet meer helemaal geschikt zijn voor de digitale profielen van nieuwe operatoren op te leiden. Daar is een gap. Hoe wordt dat opgevangen? Hoe gaat dat kunnen opgevangen worden? Kan het überhaupt opgevangen worden? Wat is jullie mening daarover? Misschien hebben jullie al samenwerkingen met digitale machineconstructeurs. Hoe zien jullie dat probleem? Wel, wat je aanhaalt, dat is een verhaal dat eigenlijk al, ik denk, meer dan 15 jaar speelt. Hè. Bedrijven zijn inderdaad op zoek naar de juiste medewerker, de meest complete, de meest volledige, de meest optimale kandidaat. Dat is het verhaal ook soms van de witte raaf te zoeken. Dat is geen evidentie. We zitten enerzijds met een behoorlijke vergrijzing binnen de sector. Dat maakt dat er eigenlijk tussen hier en een aantal jaar een flink pak know-how de bedrijven gaat uitstromen. Anderzijds is de instroom bijvoorbeeld vanuit onderwijs is eigenlijk nog altijd onvoldoende om die grijze uitstroom te gaan counteren. Dus daar zitten we eigenlijk nog altijd met een gap. En voor zover ik weet is dat eigenlijk al jarenlang zo. Dus dat is op zich niks nieuws. Nu, Grafok heeft de voorbije 20 jaar, 25 jaar flink geïnvesteerd in opleidingscentra, in onderwijs. Dus waarbij dat zowel volwassenen als werkzoekenden, als leerlingen gebruik konden maken van machines die Grafok investeerde in het onderwijs. Dus dat was eigenlijk heel, heel erg belangrijk om al die doelgroepen eigenlijk zo goed mogelijk voor te bereiden op werk. Die machines die zijn duur, die investeringen zijn heel erg zwaar. En de vraag is ook van, in hoeverre is dat allemaal te houden? En vandaar dat wij ook vanuit Grafok eigenlijk heel erg voorstander zijn van, bijvoorbeeld voor onderwijs, over het verhaal van duaal leren. Dus waarbij dat je eigenlijk zowel in de school gaat opleiden, maar eigenlijk vooral, nog belangrijker eigenlijk, de leerlingen ook naar de werkvloer stuurt. In de bedrijven, dat ze contact leggen met de bedrijven en dat ze eigenlijk op die manier met de nieuwste technologieën, de nieuwste machines, in contact komen. Dus enerzijds is een basis in het onderwijs belangrijk, ook bij de VDAB-opleidingen voor werkzoekenden trouwens. Maar wij denken vooral dat, het zij dat duaal leren, het zij door stages, de leerlingen, de werkzoekenden echt naar de bedrijven sturen, dat zij in contact komen met die high-tech machines. Ja. Bijvoorbeeld digitale persen gaan investeren in scholen. Moeilijk verhaal? Hoe zeg je? Moeilijk verhaal? Dat is vooral een duur verhaal, denk ik. Enerzijds de machine zelf, maar dan spreek ik over de high-end digitale persen. Kan je enerzijds de vraag stellen van, moet zo'n machine in een school staan? Mm-hmm. Of in een opleidingscentrum? Optimaal zou ik zeggen ja. Maar daar hangt natuurlijk een prijskaartje aan vast. Enerzijds aankoop van de machine, of de huur van de machine, maar ook de onderhoudskosten toe. Dus, ja. Dus ik denk dat we, of vanuit Grafok denken we dan dat ons visie is van, kijk, investeren in een aantal heel basic digitale printers, waarbij je een aantal basisconcepten uitlegt, het principe uitlegt. Maar stuur leerlingen, stuur werkzoekenden, stuur die naar de bedrijven waar die machines allemaal aanwezig zijn. En daardoor leg je ook nauwere contacten met de bedrijven. Bedrijven kunnen kijken van of dat er potentieel werknemers in zitten. Dus ik denk dat het op die manier een win-win situatie is. Heel belangrijk punt om een win-win te creëren. Het klinkt zo'n beetje IBO-achtig, dat duaal leren, maar dat is niet hetzelfde, denk ik. Hè? Nee, dat zijn twee verschillende zaken. Duaal leren richt zich echt wel op leerlingen uit het onderwijs. Dus daar zijn een aantal profielen gecreëerd en vorig jaar zijn daar de eerste opleidingen in doorgegaan. IBO is een tewerkstellingsmaatregel heel specifiek voor werkzoekenden. Ja. Dus dat we samen met VDAB hebben wij een goed partnership, waarbij wij eigenlijk
stagebegeleiding doen voor werkzoekenden in opleiding, zowel in het opleidingscentrum, maar we hebben ook trajecten waarbij dat we werkzoekenden gedurende een maand gaan opleiden in een bedrijf. En daarna, na die opleiding, kan je als bedrijf een IBO aanbieden aan die werkzoekende, waarbij dat die persoon dan gedurende 3, 4, 5 maanden, afhankelijk van, nog zijn opleiding verder zet in het bedrijf. Heel interessant. David, misschien om af te sluiten nog 2 vragen. Een eerste vraag, we kunnen het er niet onderuit, hè? Het COVID-verhaal. Uiteraard, iedereen is het al een beetje moe gehoord, maar we zijn er allemaal door getroffen. Misschien in functie van het standpunt van Grafok, want jullie hebben, dacht ik, in het begin van het jaar een enquête uitgevoerd. Over de impact van COVID op de vacatures en de evolutie van wat de impact daarvan is. Kan je daar nog wat meer uitleg over geven? En kan je dat eventueel ook al van april of mei, dat het was, dacht ik, tot nu nog even schetsen? Hebben jullie daar al meer info of meer gegevens over? Wel, het is inderdaad de impact van COVID, daar kunnen we niet naast. Het klopt, wij monitoren via ons noem het merk Print Media Jobs, monitoren wij al jaren wat de evoluties zijn qua vacatures. Laten we zeggen, dus in de loop van het jaar, wij ontvangen vacatures, wij zien vacatures, bedrijven contacteren ons, wij hebben vacatures en wij monitoren die eigenlijk. En ieder jaar brengen wij daar een heel beknopt rapport van, om een aantal tendensen te gaan kijken van hoeveel vacatures, welke evolutie ten opzichte van andere jaren. Dus dat is een belangrijke indicator om te zien van hoe goed of hoe slecht dat het eigenlijk met de sector gaat. Maar het is een heel basic onderzoek, maar zeker niet slecht. Maar inderdaad, in mei hebben wij noem het een soort tussenstand uitgebracht. Om toen al te kijken van wat de impact is van COVID op de werkstelling, op vacatures beter. En daaruit bleek eigenlijk uit de cijfers voor 2020 dat het jaar eigenlijk goed begonnen was. Er waren zeer veel vacatures, maar in de periode van maart tot mei was er een hele lichte terugval. Nu, dat is een momentopname. Op dat moment leek het nog niet zo heel erg. In augustus gaan wij die tussenstand nog eens opnieuw doen, nog eens kijken wat op dat moment de actuele stand van zaken is en kijken of dat we daar een aantal evoluties kunnen uit afleiden. Maar het blijft natuurlijk heel voorzichtig zijn. We moeten heel realistisch zijn. Hè. Wij weten ook dat een aantal bedrijven, een tweetal, hebben momenteel de activiteiten stopgezet. Of dat COVID daarvan de echte oorzaak is. Misschien wel, misschien niet, maar het helpt niet natuurlijk. Hè. Ja. Wij horen ook wel van een aantal bedrijven dat zij mensen jammer genoeg moeten laten gaan. En op dat vlak bieden wij ook bijvoorbeeld outplacement aan naar die medewerkers. Ja. Maar anderzijds, ik heb er gisteren nog even gekeken, wij zitten momenteel voor 2020 zitten wij al op 615 vacatures die we ontvangen hebben. Net zoals vorig jaar. Hè? Dat is hoopgevend, toch? Hè? Dat is hoopgevend, ja. Dat zijn vacatures, dat is uiteraard niet enkel voor PC130, dat gaat ruimer. En de top 3 daarin blijft eigenlijk net zoals de voorbijgaande jaren op 1 grafisch vormgever. Dus dat is echt een intersectoraal profiel natuurlijk. Maar drukker en drukafwerker, de 2 knelpuntberoepen die we ook ieder jaar gaan definiëren samen met VDAB, die 2 beroepen die zijn nog altijd de meest gezochte profielen op dit moment. Ja. Interessant, David, super interessant. Om misschien toch te eindigen op een positieve noot. Positief, ja. Maar een premie is positief. Hè? Als je een premie krijgt, is het altijd positief. Misschien nog heel kort even aantoetsen. Dus bedrijven kunnen bij Grafok terecht afhankelijk van de grootte van het bedrijf en projecten en dergelijke. En dan kunnen ze eigenlijk aanspraak maken op bepaalde premies. Kan je heel kort nog eens eventjes gradueel misschien even inschalen wat de mensen kunnen verwachten en hoe ze aan die premie geraken? Ja, wel, het
als bedrijf, als PC 130 bedrijf, heb je eigenlijk, als je investeert in de opleiding van je medewerkers, heb je alleen maar voordeel door eigenlijk samen te werken met Grafok. En een van de zaken die wij aanbieden zijn onze opleidingspremies. En die kunnen eigenlijk oplopen, afhankelijk van de bedrijfsgrootte, van 1500 tot 11.250 euro per jaar. Dus dat is eigenlijk, ja, dat zijn toch wel forse tegemoetkomingen, waarin dat we de bedrijven proberen te ondersteunen voor de investeringen die zij doen in hun medewerkers. Die zijn eigenlijk inderdaad opgeschaald. Enerzijds gaan we gaan kijken naar de bedrijfsgrootte. Daar zitten verschillende stafels in. En anderzijds kunnen bedrijven 4 verschillende levels behalen. Dus echt van level 1 de basis, gaande naar level 4 het hoogste. En hoe kunnen ze dat doen? Dat is eigenlijk de basis, dat heeft uiteraard ieder bedrijf. Maar als je als bedrijf een opleidingsplan indient, de eerste helft van het jaar, stijgt je jaarmaximum met 25%. Word je een erkend stagebedrijf, gaan we nog eens 25% stijgen. En als laatste, 4e level, kunnen bedrijven ook een dossier indienen als zij opleidingen gegeven hebben in een bedrijf in het kader van een unieke, innovatieve of high-tech investering. Dus ja, het loont wel om daarvoor een kleine inspanning te doen. Ja. Ook in meegeven dat onze premies kunnen gecombineerd worden met de KMO-portefeuille. Kan gecumuleerd worden, ja. Ja, dus een en-verhaal. Weet ook dat we samenwerken met Sephora, het vormingsfonds voor de bedienden, dat onze arbeiders mee die opleiding kunnen volgen. En misschien ook als laatste, soms wel minder gekend, maar we geven ook een aantal eigen opleidingen, waaronder mentorship of PTR-meterschap, rugpreventie, online videolearning en hoe verrassend dat misschien ook kan zijn, ook typo druk en afwerking is een opleiding die wij aanbieden. Ah, wel. Dat is een heel uitgebreid gamma waar jullie voor staan. Ja. David, heel hartelijk bedankt voor deze heel interessante sessie. Ik denk dat we er allemaal heel veel van hebben opgestoken. Ja. Als de mensen nog bijkomend informatie willen, naar aanleiding van ons gesprek bijvoorbeeld, of anders op een andere media bekeken, kan men contact nemen met jullie? Is dat gewoon via grafok.be? Of hoe nemen ze het best contact met u of de collega's op? Iedere vraag is meer dan welkom. We zullen bedrijven met alle plezier helpen. Dus ze kunnen enerzijds gaan surfen op grafok.be, printmediastages.be of printmediajobs.be. Dat zijn 3 websites die in onze portefeuille zitten. Het gemakkelijkste is contacteren via info@grafok.be of ze mogen ons uiteraard heel graag ook bellen. Hè. Dat gaat vaak nog het snelst. Perfect. Goed, David. In ieder geval hartelijk bedankt voor dit fijne gesprek. Dankjewel ook aan Inkish. En hopelijk tot zeer binnenkort. Heel graag. Dankjewel. Dit was ons gesprek met Grafok. En ik hoop dat jullie het interessant vonden. En ik zie jullie graag voor de volgende terug. Tot ziens.